Yes, Marius Ola. Der ist November der 12. Wir sind abgewacht mit ein paar Salt Schnee. Er ist hier von der 9 Grad kalt, das ist sehr maglich. Es ist nicht windig. Und nu ist er da so Schmack abgeriemt. All das Mehl und ist alle ungeschnitten. Es ist alle sehr Schmack. Und das fällt mir dann immer bei, was in der Bibel sagt, wenn unsere Sinn so rot ist als Blut, dann kann Gott der reinwaschen, das Schnee. Und dort zit er bij zijn woord kan witter zijn als Schnee. Yes, so zit het hier aan een Struckland van jou. Sehr Schmack. Bern ist het fijn warm. Yes, dat geht schön. Hat all einen schönen Tag und mag Gott ihn segnen. Hier von Struckland, Manitoba. Nu kijkt er mal dat. Nu wordt de Jansdag beklam. Nu vlezen ze eten. Da wel das Schnee nicht. Nu kan ze niet meer großen. Ik weet het ook. Maar dat is wel maar voor thuis blijven. Ja, de Jans zijn nu bloos op waar hem ziet. Nou wordt het schijn uit. Wat je dan doet, we worden hier blijven en laten ons het hier schijn gaan. Dan schijn. Wel. Haft je nu je sniet? Zo'n schijne stroom met waterhout van jou. Nu is het al warmer geworden. Nu is het allemaal 5 Grad kalt. Eerst weer 9. En we gaan. Das Ranger, die wordt niet bloß sperren zetten en dat is kalt. Weet je wat, we worden 4 merken. Nou worden we Fleisch merken, heb ik wel van jou wat klaps bakken. Had lang niet klaps gehad, een beetje druk was. So, we worden niet bloß immer Bären kijken. Doe we als Schneider niet. Ik wil 4 merken. En klaps merken. En daar wel weer klapshand van jou. En we gaan. Dat is hier zo'n schijne dag. En ik dacht, ze worden weer een beetje Fleisch bakken. Dankeschön. Okay, hier haben wir uns grote oven. En daar hebben we dan die ekenholt. Ik heb kool, nu bij ik leg ekenholt. Dat jij zijn, daar vangt de 440 hekken. Nu willen we hier fijn het brood maken en daar willen we klaps opleggen. En we gaan. Ik laat wat van die zeer schöne dag zijn. En we gaan, van die maken we dan klaps. We gaan hier buiten nu al het 4 gaan. En ik leg weer nog grote klaps te maken. En die wonderen vielleicht, wo ich de andere hier war. Das ist rein einfach. Fleisch und mit Hubergrad, dat ein bisschen fein locker bleiben. Ich tue mehr Eier machen, steck 3 oder 4 Eier. Zwiebeln, Chesnick, Salt und Pfeffer. Und dann habe ich Klaps. Ja. Ich tue mal das. Ich glaube, wir wollen von der Seite mehr machen. Und wieder mit Edschocken und Schmaunfahrt oder vielleicht bloß Klaps. Ik heb een beetje later klaps, want we zijn bij een rikke lied te middag geweest. En dat was een kleine klapsjes, die ging dat slag, dat ze ons moesten burgers fighten. We moesten ons den klaps meestal zegenen naar 2 bakje, maar dat is nou en als we door voet voeren naar een restaurant uit, dan is het nog vallen. Maar we gaan. Ik dacht, ik moet van die met een klein beetje later maken. En ik wil je een geheimnis zijn. Voor die wordt het gleichen, er wordt niet dan proeven. Weil je had een klaps gemerkt, als je den op een 4 lijn of op een parilla, dan doe je aan een zijde butter over penselen. Dan doe je die butter zijde op een 4 of zo op een parilla op. Moet je zeggen, dat heeft een zeer schöne Geschmack. Ik weer mal in Illinois, dicht bij Chicago, waar een werk was ik te blijven, wenn ze nach de truck fahren. We doen een restaurant en dat weer een Jude, wat het ene deed. En die hadden zo'n schöne Steaks en zo'n schöne klaps. Nou, vroeg aan ons, was hij me kan zijn, wat hij met die klaps deed, dat is zo schön schmecken deed. Ik bedoel, hij had je daar nog zien, een Speizje en zo wieder maakt, wat immer dat weer. Maar hij zei, hij deed immer zijn Fleisch, Steaks en klaps, en hij zit immer met butter bepenselen, die met butter schmelten, dat een beetje ompenselen. En dan die butter ziet, wat deed je dan, was hij nu dat hij zit op, en die deed je dan zo stort op een 4 op. En dan tragt het zo fijn aan. En ik wil je zeggen dat je een zeer schöne Geschmack. Als je zegt, maar dat is niet te veel schmutz. Weet je wat, de klaps die wil je niet schmutzig merken, stel zijn.
weil je wel vom Schmutz wegbleiben. Dann wird bieten grusen. Du hast genug groß zusammen. Die Winter kriegen von vorher vielleicht wohl ein Beel oder ein Bund kriegen. Oder was immer. Aber immer haben die dürfen das nicht. Aber wenn ihr interessiert, prüft das mal. Vielleicht bloß ein oder zwei und dann schmeckt es mal. Was immer haben. Nur die hier vor dich merken und dann wird das 4 vielleicht rein sein und dann werden wir Klaps backen. Dann scheint. Okay, nu haben wir die Klaps rein. Ich will Ihnen das mal wiesen. Nu kijkt mal hier, so steht. Weiß ich, das sein kann oder nicht. Ja, nu haben wir die rein. Und dann, was ich noch will sagen, ist, was sehr wichtig ist, das Fleisch, das muss immer, was in einer Raumtemperatur sein, das muss nicht kalt sein, das muss gleich so eine Temperatur haben, als was eine Stufe ist. Wenn einer kaltes Fleisch am 4 abdeckt, dann holt sich taub, das war einer Büten, der 40 Grad kalt ist, dann holt sich ganz taub, weil es dann so tough, das kann man sich aufbieten, weil je besser auf das schlägt, überhaupt nicht. Aber han, das ist mit Steaks, ich weiß, wir hatten wohl einen Tag, wo wir bei uns Fleisch backen, und fuhr mein Freund, der heißt, Steaks checken. Dann fuhr er in dem Stuhl, und dann kaufte er die ganz beste, die dichte Steaks, was sie da hatten. Dann bringen wir den ans, die sind kalt, die wird groß wie die schon mitgenommen. Und dann legen wir das dort am 4 ab, und die holen sich taub, und wir können uns dort nicht utgraben, weil sie so tough werden. Dann können wir meistens nur aufbieten. Aber han. Und dann hatte ich ein bisschen studiert und nur checken und hier und da und dort mit dem Internet, da kann ich ja alle abchecken. Und dann wollte ich dort an, von der Fleisch backen, dass man da einschloten, so aufteilen, dass es krack so, dass es nicht kalt ist. Wenn das nicht kalt ist, dann flammt es bloß am 4 ab, oder holt sich taub und dann ist der kein Maße schwab genug, um dort das verschneiden. Was immer haben. Das ist, was ich will sagen. Nu werden wir gewoon Klaps ableihen. Dankeschön. 4 wordt niet belangrijk zijn, maar onze klapspan zijn room temperature, zodat de temperatuur kraak is met de klaps, dan wordt het 4 ook zijn. Maar ja, dat vangt aan smaak te lopen. Wel, ik denk wat ik je nog wil zeggen is, ik ga je reukworst zijn, dit is reukworst. En daar ga ik in de ganze stremels, krijg ze die vom Stuhl komen, ga ik deze stad geloten. Eins, sie schneiden die ab und dann schneiden sie die nach der Länge und dann sie dort in sie backen. Und dann, wenn die sind ausgedreht und räuschen hart und was haben die alle getan? Wie haben wir das Schwein geschlagen auf uns nicht gelegt? Weißt du was? Prüf das mal. Das mal die ganze Wurst, kriegst du es da vielleicht bis in den Hals schneiden, dass die kriegst du es dort backen. Auf dem Barbecue oder wo immer hier dann auf dem Kohlen die backen dann. Dann bleibt dort Saft, dort Juice de Beeren, dan zijn die niet zo schrikkelijk dreig, weet je. Dat is wat ik van jou wil. Die gans bakken, die doen opleiden, die zaaltjes rollen. Maar die fijn rund am fijn zijn. Dan worden die veel juicier zijn. Veel, niet zo zeer uitgedreigd. Proef dat maar. Dankzij. Nou, dat wil maar zijn waar het. Nu hebben we dat vlees opgelegd. Hier hebben we de kool nu fijn eruit. Nu hebben we dat vlees, de klaps en de reukworst. Nu zetten dit wat zeer fijn down. Voor je wezen, maar het spit weer is. Dankzij. Nou, dan gaan we maar checken waar het zit. Ho, check hem maar dit. Dat riecht so fijn. Maar dat eten halt, dan krijgt er nog een beetje Geschmack davon, een beetje Rührgeschmack. Oh yes, en de worst ook. Die bakken er zo fijn. Ik leer er wat van die zeer fijn doen. Dat is zeer fijn. Wow. Well, de klaps zijn goed. En mij zitten de worst dan ook meest goed. Dan rollen we hem een beetje tot even. Wat de rondom fijn bruin worden. En mij laten we ze meest krak rondom bruin. Dan zijn die goed. Oké, nu gaan we kijken wat het zit. Nu hebben we al gebakt, dat vlees. Oh, kijk maar, hier houden.
de klopt. En nu gaan we een beetje worst proeven. We gaan de ganze worst niet abgeschnitten, weil hier een beetje zo staat. Bloß zum Schmecken. Ja, ik wil je het mal weten. Waar dat wordt schmecken. Krijgt ze staat, nu gaan we zijn. So, nu habe ich einen Klaps und ein bisschen Wurst. Kijk de mal leer, ik weet niet of je dat zien kan. Aber einmal gaan, nu waar we dat moeten smaken. Dit is de ruwworst. Wat we gaan gans gebakt. Dat is nus uitgedreigd en dat is zo fijn. Zeer fijn. Proef dat ook. Dit is de klaps. Ik heb het met butter bepenseld. Het is fijn ruiger, knusprig van buiten. Van binnen is fijn week. Nu wil ik zijn. Wauw. Wauw. Maar wie eens schrik weer dat ik met jij de 12 hapjes te bied leggen. Bloos, klaps. Bloos de reine vlees. Wauw. Ik leg mijn vrouw wat ik ook zei ik leggen. Dat leg ik me van deze leg. Proef dat ook. Dat is einfach. Let's see old times. Come on, let's go. I took a stroll on the old long walk on a day. I met a little girl and we stopped to talk on a grand soirée. And I asked you, friend, what's it that I do? If her hair was black and her eyes were blue, and I knew right then I'd taken a whirl down the Salt Hill Prom with a Galway girl.